Ekjran! Ekjranen jevlich ab, aus wanende waar. Ekjran! En ik lood die aan met ons taubtiranen. Hier wil we een gouden titan en daarbij God kennen leren. Welkom, lieve vriend. Welkom to dit programma ekjran. Dankzij dat u vandaag erbij bent, dat u die radio aanhast of op YouTube bent. Sie welkom en hebben een zeer schöne tijd. Vandaag ben ik hier in Mexico en ik ben met Jacob Hormstoop. Welkom, Jacob, to dit programma. Mocht u veel die tüßig hier. Wel, vielen Dank für hier aankomen, voor deze studio. Ik heb veel gezien aan het programma ekjran, waar die des andere mensen op gravieren. En mij heeft dat al lang geïnteresseerd. Mij heeft dat allemaal gejankerd, maar allemaal gegrild voor dat. Maar ik ga die gelegenheid. Ik grill me ook hier dat mal dat een ver microfoon is, of wanneer een camera voor zich heeft, of van de hand. En dat is einfach een beetje te grillen, maar dat goede is God wat du daar hier eet. En dat is het schijne. Jacob, kannst du einmal kurz sagen, wer du bist, wo du abgewachsen bist und so weiter? Ja, mijn naam is Jacob Horms. Ik ben hier in Mexico opgewachsen. Ik ben hier geboren. Mijn mama zei, ik ben nog thuis im huis geboren. Ik ben niet in het hospital geboren. En mijn familie gelijk is ganz thuis geboren. En ja, zo ben ik hier opgewachsen, hier in Kwak-Demok-omgeving. En ik ben 2 jaar oud als mijn vader is gestorben. Ja. So dat, du bist in deze jaren opgewachsen en sehr gut. Schein die hier te gaan. Ik had die voor 2 jaar, glaube ich, kennengelernt im Chaco einmal auf meine politische Konferenz. Und dat wir sehr schein, die hat sehr viel Energie für Radio und die das Radio arbeitet. Und ich mochte die Begleitmenschen dafür. So, kannst du einmal anfangen von den Zeugnissen zu vertellen? Du sagst, weil du bist, dein Dad ist gestorben, als du 2 Jahre wirst. Wo ging dein Leben dann wieder? Mijn dad is gestorben als ik 2 jaar oud was. En hij is van alcohol. Heeft zij gedronken. En dan is hij aber te laat zo zwakker geworden en hij hem naar een hospital gevierd, aber toen is hij gestorben. En ik kon het niet denken, wat dat is een papa gaan, een vader gaan. So, die kon niet van hem denken? Ja, ik kon niet denken. So, wo geht dein Leben dann wieder? Zo ging ik dus daar. Ik ben dus in de dorpsschool naar school gegaan, maar ik 12 jaar oud ben, dan ben ik uit de school jaren. En dan werd ik groot en jong. Nu weet ik uit de school jaren. En vandoor ging ik dan ook op een goosnap en ook, ik moest aanvangen uit te schaffen gaan. En dan heb ik uitgeschaft. En dat ging op een stad waar veel Spanische waren. Wo meistens Mexikaner wären. Und dann habe ich für 3 Jahre geschafft, nicht ganz volltätig, aber dann, du wir dann eine kleine Schmied, wo ich dann fertig muss besorgen bin. Und dann habe ich bis das sagen, du ben fand ich mal so eine Beker, Pornografie, und du ben habe ich auch, du kam dann viel Trailerfahrer, die von Uteboi kamen, und die haben dann einmal Krücken, große Krücken voll tequila met zo'n wat in de boy gemerkt wordt. Schnaps is dat, ja? Ja, schnaps. So, dat is waar mijn leven dan aanvangt, waar ik aanvangt mijn gewissen schwinst te merken met pornografie eerstens en dan drinken. En dat moest ik meer stelen en dat met naar dorp nemen. Ja. So, du gingst in Wirklichkeit dann voets den Vater seine Fußstapfen heran. Ja, ik had niet gewusst wat het weer, maar ik dan krijg mijn vader zijn voetstappen hingen gegaan, ja. So, wat passiert wieder? So dat leefde ik dan weer op een goosnap en ik had het ook niet plus voor mij gedaan, ik had dan ook met de jugend op een goos geleefd. En dat blijft niet plus bij hem drinken, dat als ik eerst 16, 17 jaar weer, dan vangt dat ook aan marihuana schmecken, ook cocaïne gebruiken. En door je rood bij ganz snel. So ik ben dan al ganz wild op een goos. Ik had niet angst. Ik leef bloos. En van de bekering van Jezus wist ik werkelijk niet. Ik wist dat het een God geeft, dat het Jezus geeft. Dat wist ik niet immer. Dat had mijn mama mij verder geleerd. Maar niemals dat ik me werkelijk wist wat te doen. Als ik 18 jaar was, dan had ik al een groot probleem gemerkt dat ik had in anderen met een massa gesprek.
En dan heeft dat hier een gezaatstrubbel en dan moest ik al verloten. Blijf ik hier allemaal uit, wegen niet te veel trouble gaan. Dan voer ik naar de States en dan ga ik door dan 3 jaar. Schafte ik dan in de States. En over dan ga ik den trouble hier dan laten overwaren ab te fixen. Dat is alle gefixt. We leven ons niet van de ene dag. Maar dan ben ik al lang, maar had ik alleen van mij gewoond. En ik wil je allemaal de grootste zijn. Ik wil een grote jong zijn. En alleen wonen, dat we je mogen, dat je niet leeg zijn jong. En mijn mama kon dus aanvangen met mij. Ik wil niet thuis zijn, ik wil ook niet bij zijn. So, wat deed je dan in de States? Oder wo für dein Leben in de States aan? In de States ga ik dan best aan mijn schof, ziemlich saai, maar ook veel gedronken en zo dat gebracht. Ga ik wat jaren was en dan kom ik terug naar Mexico. Als ik hier in Mexico weer, ik ben dan al een beetje broer jong, ik had je dan al een fijne pick-up. En dan werd me aangeboden als ik would wel marijuana in de States vieren. Okay. En ik weet dat, als ik niet meer geloten over reden, den service daarna wat die mij hadden bereid, ik werd ziemlich zo bedronken en met drugs. En dan had ik dat versproken en later wil ik mir ook af te zijn. Ik wil me niet een klein jong maken. En maar ik wil me dat ook niet te zijn, nee. En dan geroer ik even doen aan dat ik aanvang drugs naar de States te vieren. So. En ik ga maar niet zo lang dat gedaan, wat ze mij eenmaal gegrepen hebben. En dan werd het 1997, dan grijpen die mij eenmaal en dan werd me op voetsriet gekauft. En dan heb ik voor 1,5 jaar de nationale met te doen gehad. En over dan leefde ik dan bloos op de gas. Ik had geld en een fijne pick-up. Ik blijf niet bloos dat ik wil dat geld hebben, maar ik wil ook nog groot aangezien zijn. Dus jeder einer dat heeft. En dan brukt het dan dat einer dan betreibt als, wat valt ik toch wel dan anders. En dan als ik dat had gedaan, dan over den vond ik hier een novia, wat nu mijn vrouw is. En zijn we dan even een jaar teruggekomen. En dan met eenmaal dan vallen dat we willen überhaupt ons bevrienden. Dan werd mij voets gezegd, want die bevrienden was. Dan moest ze bij gemeend worden. Nou ja, dat wist ik ook, dat we remote. En we werden dan in Stoutje, wie ik dan een beetje smaken. Wegen de zeden, wanneer die waren te zijn kregen, dat die nog helemaal zo zouden drinken en alle wegen vrijkpassen op de gas, dan waren die niet laten bij gemeend worden. Dan wie ik dat Stoutje een beetje smaken, maar ook een beetje kleedje. En zo ging dat dan daar en ik werd bij gemeend. Ik nam dat eerst als ik dan weten deed, ik wist dat ik was niet bij gemeend, ik was in God in de gemeente aangetofd. En veel gespoest hebben en nu had ik aan dat gemeentegereedschap wat aan mijn weet terug maken. Nu wie dat ook meent. En nu weer een gemeentebrouwer en als ik eens bij gemeente werd, voedsel toch nu dan bevrijd we ons. En zo ging dat dan weer en ganz krijg direct waren terug in de separien en ook in de drugs. Oké. So hoe vierde die drugs die dan te laten gaan? Wat ik dan deed, dan ben we 3 maanden bevrijd, ik mijn vrouw. En dan vond ik waar naar de steeds naar deze patroon waar ik geschaft had en vroeger gezegd ik kon schaffen komen. En hij zei ja. En dan waren mijn vrienden dat hier aan dat ik waar wil en steeds voor een schaffen. En dan verspreek ik dat, hadden mij zeer aangehokt en dan verspreek ik dat ik wil dat nog eenmaal, het laatste mal dan een voor kruid meenemen. En dat moet grijpen die mij op de grens. Enkele andere steeds naam. En mij hielden ze door, ik moest 1 jaar in Reel zijn. En mijn vrouw, die schikken ze terug naar huis. Nu stel die voor 3 maanden bevrijd. En mijn vrouw, die moest naar huis. Die wisten niet van wat ik deed. En nu kunnen we niet meer top zijn voor 1 jaar. En over den hadden we dan nog een baby. Ik heb mijn vrouw hem onze titel gelaten. En dat was zo zwaar. Ja. So, dat is zeer interessant wat u zegt. Dat deze drugs en alcohol en al dat brengt ze weer dat je werkelijk im Jail kommst oder im Gefängnis kommst.
En we zijn aber von der dat het nicht bijna best. We zaten von der in die radio hier. En gaat ze de ieder ver en dat jij te zijn dat je von der nicht in de drags bijna best. So, aber wenn die Meier von dort hier west, dann mochte ich die sein, dort war wir dann das nächste Mal wieder gehen mit Jakob den Ischich, wo er Fried kämpft von den Drugs und wo Jesus am Fried berät. So, bei das nächste Mal dann, Jakob, vielen Dank für das hier dabei sein. Okay, danke. Und die Leute hier möchte Gott die sehen. Und wenn die Meier von dieser interessanten Ischich hier west, dann bei das nächste Mal und Gott sehen. Ciao, ciao. Dankeschön, dass du von der dabei wirst. Wenn du Fragen hast, wo du mitteilen willst oder ein Zeugnis geben willst, dann schreib uns im WhatsApp noch Meierteken 591 77 88 4479 oder schreib uns im Facebook oder ein E-Mail nur ekjran@gmail.com.